Minitrex vond dit weekend voor de 9e keer plaats in Overloon. Het evenement op het gebied van Duitse voertuigen uit de Tweede Wereldoorlog is inmiddels uitgegroeid tot een van de grootste ter wereld. Ja, kijk, wij hebben best een groot museum met heel veel militaire voertuigen. Maar dat zijn vooral Amerikaanse, Engelse voertuigen. Die Duitse voertuigen zijn er veel minder overgebleven na die oorlog, dat is logisch natuurlijk. Maar dan is het ook heel moeilijk om eraan te komen. En als je eraan zou moeten komen, moet je daar heel veel geld voor neerleggen. Dat hebben wij als museum niet. En wat je dan moet doen is, als je dan toch wilt laten zien, dan moet je vriendjes worden met iedereen die zo'n voertuig ook heeft. En gelukkig hebben we een aantal mensen in binnen- en buitenland, ook uit de directe omgeving, die zo'n voertuig hebben. En met hen maken we dit evenement succesvol, denk ik. Het begon als een klein evenement, kun je nu zeggen, met een paar duizend man. En nu verwachten we dit weekend 15.000 mensen. Ja, dan is het wel het grootste evenement van het museum. De verwachtingen van Van der Dungen werden ruimschoots overtroffen. Het militaire evenement trok maar liefst 18.000 bezoekers. Voor het museum is het ieder jaar weer een hele klus om een spannend aanbod aan voertuigen te kunnen presenteren. Ja, dat is natuurlijk voor ons altijd de uitdaging om dat voor elkaar te krijgen. En dit jaar zijn we er wel echt heel erg goed in geslaagd, denk ik. We hebben uit Frankrijk een grote Duitse tank, de grootste Duitse tank, de Königstiger. Het was lang een spannend verhaal of het zou lukken. Vooral een hele administratieve organisatie, want het valt er niet mee om als museum uit Nederland in 7 verschillende departementen in Frankrijk transportvergunning te krijgen om iets wat 3,75 meter breed is, zeg maar over B-weken te vervoeren. Maar goed, toen die gisterenmiddag om 1:03 hier aankwam en afgeladen werd, toen viel er wel een pak van ons hart. Ja. Niet alleen de Königstiger was te zien, ook zo'n kleine 100 andere voertuigen vervoerden de bezoekers van Minitrex over het bosparcours. En deze voertuigen zijn meestal in particulier bezit. Ja, dat zijn over het algemeen of kleinschalige hobbyisten die daar gewoon heel veel ziel en zaligheid en vaak ook veel tijd en geld in hebben gelegd om hun jeep, of ja, hun kubelwagen in dit geval, of hun motor rijdend te krijgen. Maar er zitten ook wel ondernemers bij van wie het een duidelijk uit de hand gelopen hobby is, waar ze ook wat vermogen voor over hebben. En dan zie je ook hele bijzondere voertuigen die je gewoon nooit en nergens kunt zien, behalve hier. Uiteraard kan ook het museum bezocht worden en was er dit jaar ook in Ambacht de Markt, waarbij te zien was hoe voertuigen in de originele staat hersteld kunnen worden. Volgend jaar heeft het museum in ieder geval al gemarkeerd in de agenda. Het zal dan de 10e editie van Minitrex worden.